So, genomen Sola. Welkom zur Bildshow. Welkom ook voor de online Sheila. So, dat is het 21ste Mal dat we Bildshow hebben. En van de 21 Mal kan ik zeggen dat Norberto is het 7e Mal hier. En een applaus. En Dori heeft van jou je geburtsdag. En werkelijk naar hier en de vrijheid hier te gaan. En ik vrij me voor deze 3 dagen, wat we waren top hebben. Van Deeuwen en Maria Bildschool gaan. En dan daarna wel we een graduatie gaan, waar we wel einfach dat vieren, wat we deze 2,5 jaar gaan kunnen erleven, de meeste 3 jaar gaan kunnen erleven. Voor mij is het een grote eer dat we zo wat dit gaan gaan. Want ik terugdenk eraan. Dat is een gebedserhering, ik weet wel, in 2021, dat we ons trafen bij café. En een café, als Flara geboren werd, dan voer ik nog luid hij me aan, nog een koffie schaaf in Curitiba. We namen ons te beiden een beetje wat te eten en nog een koffie. En ons hongert beiden niet, want ik glaube, we werden beiden abgereicht, want we wisten, er kwam sehr veel goud. En aber we hadden een schöne Gemeinschaft en we kunnen veel goud bereden. En God heeft werkelijk groot gedaan, dat ik dit. Amen. So, we willen deze deel wat zeer bijzonder checken. We weten dat zo fijn te zijn dat we weten dat de Bijbel zo diep en zo rijk is en dat dat zo'n boek is wat niet uit te schapen is, waar immer meer is. En wanneer we door de kracht van Heilige Geest, wanneer we den Heilige Geest erleben, dan zijn zaken zo diep, wat de woorden kennen voor ons. En dan zijn zaken zoals dat Bundeszelt. Je weet al wat dat Bundeszelt is, niet zo? Wanneer je niet weet, waar je deze deel antwoorden. Dat is dat zelt, wat in de Mozebeke veel van geschreven wordt. Dat een Bundeszelt doet ja wie Jezus zijn. En dat wil we deze deel even reden. En ik vrij me al zeer. Wel we eenmaal afstonen, wel we in de tijd van aanbidding gaan, in de tijd gaan we bebeden. En dat we werkelijk deze avond ook in onze kop, in onze hart met Jezus aanvangen, met den Heiligen Geest op aanvangen. So, wel we alle op beden. Jeder einer kan op luides beden, du wo hij krijgt is. En wel we einfach ons opmerken deze avond. Amen. Dankzij Heer Jezus dat u hier bent, dat u niet heen wat hier is. We willen die loven prijzen. We zeggen die dankzij dat we dat Bundeszelt, dat we leren kennen van dat zelt en dat we werkelijk van jou kennen geveld worden van die niet heen wordt. We danken die dat u hier bent nog eenmaal, dat u wordt ons leren, zoals de Bijbel zegt, dat de Heer Jezus is ons leren. We zijn einfach op van die Maya kennen te leren en ook van het woord Gottes Maya kennen te leren. We bidden van Norberto en danken die dat hij hier is en dat hij rijdt is ons te rechten. We danken die ook voor Dori en we zijn Dori haar leven, want zij van de geburtsdag af, zij we danken dat we vieren kunnen met haar. En we willen deze avond in die heen leggen. In die naam Jezus. Amen. Amen. Schijnt goed avond, alle. Avond. Vreemd zei hier te zijn, vader. Het laatste Mal weer in Moortsen, dat was ganz oninteressant voor mij. Ik brak mijn arm. En wie mijn vrouw sogar basig op mijn bed. Ik brauchte daar am nächsten dag zum Anstaan. Had een ganz geschwollen arm. En zeide, du forst nie mehr naar Bolivien. Nie mehr. Nunca mais. En de reden was, wie ze zich maar beruhigt. En dan versprach ze me dat het nächste Mal sie wird metkomen. Also, nou is ze hier. Ja, dit tjeja haar. En dit tjeja die plagde zei dat het nog niet meer alleen herkomen. So. Naja, wir sind aber hier.
En we hebben al Geburtstag gefeiert, ein Pavlova-Cake, wunderbar. Wenn du dort nicht kannst, dann lädt irgendwie auf irgendein Wachter schauen, wie es eine Heiligkeit oder eine Ewigkeit, wo wir bestimmt Pavlova-Cake eten. Das wird herrlich. Dankeschön, Edward und Heidi, für den Geburtstag. Nou ja, wir haben einen ganz interessanten Thema, überhaupt das ganze Bild. Und für mich war das persönlich ganz interessant, eines Tages, als ich 30 Jahre alt war, ich in einer Mennonitengemeinde aufgewachsen und ich habe niemals davon gehört. Auf einmal war sei oder sogar eine Gemeinde über die Stiftshütte geredet, aber mir war das einfach nicht wichtig. Dann, als wir in eine ganz andere Gemeinde gingen, anfangen die Bibelstunde zu lehren, dann war auf einmal dessen Fach kommen, auf einmal dessen Fach fair. Jesus in der Bundeszeit. Und auf einmal war mir dort ganz klar, dass die Bibel ganz anders ist. Die Bibel ist bunt. Ich weiß nicht, ob du dort noch gemalt hast. Aber die Bibel ist bunt. Und wie war das von einer Lehre? Oder das ist da gelehrt, dass die Bibel bunt ist. Dass Gott mag etliche Geleier. Wat wie nicht schaden. All dat wat we hier zijn willen, dat nennt sich Typologie oder Symbologie. Dat zijn Symbolen van dat wat in de Bibel is, Eva, onze Radung. Wenn man zum Beispiel nur denkt, was der Name Jesus bedient, im Neuen Testament oder im Alten Testament, den Namen Jesus bedient. Und viele von den Christen, weil in Brasilien, die weiten nicht, was das bedient. Ich war hier nicht fragen, ich war die dort vorzeigen. Jesus bedient, der Herr ist Radung. Yahweh ist Radung. Also, wenn wir Jesus in Bundeszeit studieren wollen, dann wollen wir die Radung der Jesus, die Radung von Gott, der Jesus, doorvinden. En al deze Bilder, en al die Kaleien, en al dat Material wat da gebruikt wordt, en al dat wat beschreven is. Ich weiß noch, als ich anfange, mal so vernünftig die Bibel zu lesen, dann als ich das erste Buch Mose liest, das ist ganz interessant. Es sind sogar romantisch, oder das Wort romantisch, naja, das ist ganz interessant. Und das zweite Buch ist auch interessant. Bad im 24. Kapitel. Und dann fängt eine lange Beschreibung, want een Fehler macht mit meinen Weder, wo ich mich all verbessere. Ja? Es ist manchmal hodisch und dann kommt es nicht ganz plottig richtig her. Aber eine ganze Beschreibung Eva dort Bundeszeit. Und dort geht lang. Und wie viele Stunden noch davon? Zu Wort war dort überhaupt geschrieben. Vroeg uit mich. Und dann, wenn die Beschreibung zu eng ist, dann wird es Gebot. Und dann kommt alles weiter. Bad eng von der zweiten Buch Mose. Und mir ist es so, als ein Lehrer von Alten Testament, dass viele dat leren oder het lezen van het Oude Testament toch laten, krijgt hier in het tweede boek Mose. Dus dat is niet zo interessant. Dat is niet interessant. Maar ik wil dat nur krijgt interessant maken. En ik wil die wijzen hoe bunt de Bibel is. Also, die moeten twee teksten lezen. En ik wil Edward hier zeggen. En zo, wie waren het Oude Testament brokken? Het baaste. Ich weiß, das ist nicht das Allerschmackste oder nicht der Allerbeste mit der Veda. Oder die Johann Friese sind übersetzt. Johann Friese übersetzt und ja. Brücke. Da muss für zwischen und Brücke. Ja, aber zum Verlesen hier werde ich zwei Texte lesen. 2. Mose Kapitel 25 von 1 bis 8, bitte. Und dann nachher sage ich wieder. Das können irgendeine, braucht nicht Johann Friese sein. Tweede Buch Mose 25, von Vers 1 bis 8, bitte. 2. Mose 25, von 1. Der Herr sagt zu Moses, sei der Israeliten, dass sie mir sollen Goven bringen. Nehmt Goven ab für mich von jeder einem, so als er wirklich ist zu geben. Das ist, was sie sollen abnehmen. Gold und Silber und Bronze, blijvrode en kloorrode wal, gouden lienzeeg en kazenhoorn, rood geworfde baklarasch, zijkoularasch en akatiehout, lampeneil, kriederie voor dat aanzalvingseil en voor schijnrijkenden wierook.
onyx en andere dierensteinen die aan dem Ephod en braststek gezaad worden. Laat voor mij een heiligtum gemaakt worden, dat ik door in jene met wonen kon. So. Jetzt mal, wo die Bibel bunt ist. Hier sind al veel kaleien geschreven. Kleren, Kleren, alle vorven. vorven, Kostvorven. vorven. Kaleien, nee? Zo niet. Nou ja, vorven. Verschiedene vorven. Also, de Bibel ist bunt. Heb je mooi? Er sind verschiedene vorven beschreven. Aber das Wichtigste hier ist, von diesem Text, ist Vers 8. Maak mij een heiligtum, omdat het mank mijn volk wonen kon. Also, dat is het ganze Ziel van diesem Studium. Te woord, en ik vroeg me immer, waarom heeft God zo'n kleinigheid alle beschreven? In zo'n vormen, wat bedient dat alle? Wat heeft het met zijn heiligtum te doen? En wat heeft het te doen omdat hij mank zijn volk woont? Also dat is dit beeld dat we krijgen tot Bundeszelt. En dat willen we studeren. Daar heeft jeder kleinigheid wat te zeggen. En jeder kleinigheid die heet nu Jezus. Dat is een weg naar Jezus in de radung oder die Gottradung der Jezus. Nu Hebräer kapitel 9, bitte. Hebräerbrief kapitel 9, ook van 1 tot 10. Een wonen überzetting. Dat kan de Chinese überzetting zijn. Okay. En de Chinese überzetting, dat is een andere app. Hebräer. Hebräer kapitel, wat weer? 9, 9, vers 1 tot 1 tot 10. Hebräer 9, 1. Der erste Bund hat wirklich auch Gottesdienstordnungen und dort irdische Heiligtum. Willst du wie ein Zelt, reingemerkt, dort fährst du Bernen wie in der Lampenholer und der Dash und dort Schaubraut. Und das wird dort Heiligtum genannt. Hängen die zwei Gardinen wie dort Zelt, wo dort Allerheiligste genannt wird. Und dort hat dort goldene Rührje fest. Und mit Gold betrockene Bundesjes. Und da bernen die goldene Krug mit Manna und Aaron sein Stock, die uitgeloten hat in den Steintafeln von dem Bund. Und da boven Eva die Herrlichkeitscherubim, die dort Versöhnungsteigsel Eva Schoten deuten. Von wonen Dingen, wie nu nicht apart reden können. Als nu dat zo uitgemerkt wie gingen de priester immer in dat verste vom Zelt nennen und verrichten den Gottesdienst. Aber in der zweite einmal... Das ist wichtig. Vers 8 und 9, 10 sind sehr wichtig hier. Nu de zevende, aber in der zweite einmal das Jahr der Hohepriester allein nicht ohne Blut, dat hij opfert für sich selbst und für die Menschen ihre Fehler. Der Heilige Jesus, die de Tiden, dat der Weg in das heiligste Nahen noch nicht offenbar wird, solange aus das erste Zelt eine Stadt hat. Wohnt ein Gleichnis es in der Jähen wird getit, und wohne je opfert worden bei des Goven und Opfers, wat nicht kennen, den sie gewissen vollkommen merken, den Gottesdienst tät. Die bloß in Eten und Trinken in verschiedene Waschungen und Fleischordnungen wir. Die wird die Dreistellungszeit abgelegt wir. Noch Vers 11. Christus aber ist gekommen, ein Hohepriester zu sein von Gode kommende Dinge, der ich ein geratet und vollkommenere Zelt, nicht dort von Hängemerkte, dort erst nicht von dieser Schöpfung. Okay, danke. So, nu wil ik nog eerst wel voor een keer brengen over dat ganze Thema. Wie hij leest in het tweede boek Mose, dat we een Ordnung van God verschiedene Materialien te gebruiken om een heiligtum te bouwen. Nu aber sagt der Hebräerbrief im Neuen Testament, weil es dort erst bloß ein Gleichnis. Das ist überhaupt nicht die Wahrheit. Warum schreibt er dort? Der Hebräerbrief wird für die Juden geschrieben, die Christus angenommen haben, als sein persönlicher Rader. Aber weil es verfolgt wurde, weil es die Verfolgung, nun wollen sie weiter treten, nur Judaismus, nur Aulenbund.
Also das nieuwe bond, wat durch Christus komt, dat we zeer zijn, we wunderbar, aber dat we beter, we makkelijker voor andere mensen tot het oude systeem gaan, tot de oude bond wat dat treedt. En toen zegt de schrijver, hoor mal her, je kan niet treden gaan. Weil staat wat damals gewesen wordt, de oude bond, dat we bloos een glitnis. Dat we niet de waarheid. Dat zijn bloos beelden van de waarheid. Waar is de waarheid? In Christus. En Jezus, niet in mijn oude bond. Niet bij een wunderbare Bundeszeit. In de Hebräerbrief, de schrift überhaupt nicht van de tempel, wat Lothar komt. De schrift buis van de Bundeszeit. En dan, nun een nieuwe bond. Also, wie moeten dat een weg vinden, wat wichtig weer bij een oude bond, wat bedient de ganze Bilder, wie es hier in het Nieuwe Testament, in de nieuwe bond, wat ons interesseert, es geschreven dat het een gelijkenis is. Een figuur, een symbool is van de waarheid wat in Christus is. Is dat te verstaan? Zo, nu willen we krijgen ons leren wat dit alles meint. Waarom God zo'n compliceerde zaak, zo'n compliceerd systeem opgebouwd heeft, omdat zijn volk te komen. Wie nemen de naam hier Bundeszelt, maar dat kan ook anders. Du kannst het vielleicht anders kennen. Een Anbetungszelt oder op die Stiftshütte oder andere noemen nog. Wie willen Bundeszelt gebruiken, wie is voor mij is dat het beste woord, wie reden van een bond en een zelt. Het zelt wat op dessen beeld is. Zo, dit is een beeld waar de Bundeszelt krijgt in de midden van de ganze lager, accompagnementlager van de 12 stemmen Israël weer. Becheck die dan mal, de Bundeszelt als krijgt in de midden. En zo zal het ook zijn. Op jeder ziet moesten 3 verschillende stemmen van Israël zich zijn zelt opstellen. Also, wenn sie in der Wüste wanderten, dann konnten sie nicht einfach das Zelt, wo sie wollen. Hier ist Makler, hier ist Schotter, hier ist Heid, jetzt wollen wir hier und das Zelt abstellen. No. Du musst nur den Sturm gehen und jeder Sturm hat seinen Raum, seinen Platz. En het is ganz interessant dat de opening van het zelt, of de Eintritt, die geht immer door, du musst immer zo opgesteld, nur du ziet wo de zon opgeht. Immer door. En ver, de Bundeszelt, muss de Sturm Juda zich zelten, oder zich aanhokken. De Sturm Juda. Dat, al dit, het zie je leren, over 30 jaar, en voor mij is het immer so wichtig, nicht in der Bibel zu verpassen, einfach tachlaten. Ich sage manchmal für die Schüler, sogar even Komma, maar we moeten leren wat het bedeutet. Waarom ist der Komma da? Warum ist es so? Also, die Bibel ist für uns das Wort Gottes. Nichts davon können wir einfach tachlaten. Das ist nicht irgendein Buch. Das ist nicht irgendein Buch. In den Menschen, in der Welt, die verstehen das Buch nicht. Wie ist der Heilige Geist hat das geschrieben, en wist ook ons ook waar we dat lezen moeten en wat we studeren, of wat we studeren moeten en wat we weten moeten. En al Gottes zijn plan is immer de rading van de mensheid en al dat wat in de Bibel is, dat gaat doorheen, door dessen weg. Ook de Bundeszelt. En over dat krijgt waar we hier reden. Also, dat de stam Juda nu krijgt en entert is, dat heeft er wat te zeggen. Dus ons Herr Jezus komt van stam Juda. Also dat is niet toevallig. Dat heeft alles zijn, zoals mijn papa zei, zijn vechtigheid. Zo, wanneer we nu een beeld, weet je wat vechtigheid is? Het is vecht, maar het heeft ook zijn vach. Het heeft zijn vechtigheid. Nou ja. Zo, het wil helemaal een vergelijking. Zet maar door. We hebben letters drie zaken. Heiligtum, een fundament en een bond. Op een oude bond is de bond oder de heiligtum een zelt. En de waarheid is dat we een geestelijk huis zijn. Kijk maar nou, ganz schön. 1. Korintherbrief, Kapitel 3, 16. 3, 16. Lembra alguma coisa? 3, 16. 1. Korintherbrief 3, 16.
Weet je niet dat je Gottes tempel bent? Nu kijkt naar die Noba, daar is een Gottes tempel. Kijkt naar die Noba. Daar is een Gottes tempel. Wie zijn Gottes tempel? En wanneer dat niet lukt, dan kannst du nur 1. Korintherbrief Kapitel 6, 16 nur sein, oder 6, 19, en in 2. Brief Korinther Kapitel 6, 16 nur sein. Das heißt hetzelfde. Wie zijn dat heiligtum, wie zijn dat de tempel waar God nu woont? In Uilenbond, als dat beeld, als een schote, woont God in een zelt. Nu woont hij in ons. Dat is de werkelijkheid. Maar al dit beeld, het symbool, dit jeet nu Jezus. En wie willen daarover krijgt leren. Also, de fundament, in de Uilenbond, weer dat Jezus. Nu is dat Jezus Christus. Jezus Christus is het fundament. Durch den Gesetz. Das Gesetz wird nicht vernichtet, das gilt noch, aber Jesus Christus ist das Fundament. In dem Bund wird der Sinai-Bund, den alten Bund, und nun haben wir einen Bund, durch Jesus Christus. Also, hier haben wir Gleichnis, und das ist die Wirklichkeit. Also, durch das Gleichnis, was wir lernen wollen, kommen wir nur die Wahrheit, was Jesus Christus ist. Da werden wir haben. So. Het kon het niet evalueren door principios irrevogáveis. Ik weet het niet. Johnny heeft het evalueerd, maar ik weet niet. Dat we niet een woord. Waar is Johnny? Johnny is hier. Johnny, ja, ik weet. Die moeten we ook een applaus geven. Die heeft het smakelijk evalueerd. Dit is niet een einfache arbeid. Principios irrevogables, dat zijn Prinzipien im Leben, wat nicht te veranderen gaan, sondern wat bestanden blijven. Maar in één woord? Nee, dat is dat wat ik zei. Onveranderliche Prinzipien. Daar is het. Dat is dit woord. Parabéns. Zo, nu hebben we, wat dan nogmaals, Onveranderliche Prinzipien. Onveranderliche Prinzipien in het Oude Testament. Wat is niet, oder wat kan man niet ändern? Eerstens mal de wohl van Israël als een volk. Nu willen we naar 2 Mose, kapitel 19, vers 5 en 6. Nu moeten we naar Johan Rema. Johan Friese. Johan Friese. Is gestorven. Ja, ik weet. Is gestorven. Eva Zata. 2 Mose 19, 5 en 6. En Ja. de Johan Friese Übersetzung zegt zo. En nu, wanneer je op mijn stem hieren en mijn bund houden worden, zo zal je uit alle velden mijn eigentum zijn, dan de ganze eerd is mijne. En je zal mij een koninkrijk en een heilige nation zijn. Dat zijn de vier die du de kinderen Israël reden zost. Ja. Dit is de beste Übersetzung für dit, aber er ist noch nicht ganz so wie wollen. Gott sagt, das Volk ist heilig. Das ist ein heiliges Volk. Hij redet nur Israël. Das ist ein heiliges Volk und das ist ein besonderes Eigentum. Also das begeht nur mir. Und überhaupt, ein priesterliches Recht. Ist zu verstehen? Reino sacerdotal. Reino sacerdotal, ein priesterliches Recht. Dat is wichtig, weil sie waren vor dem Neuen Testament kommen. Also, hier ist wichtig zu weten, dat Israël Gott nicht gewählt hat als sein Gott. Als sie noch in Ägypten als Sklaven werden, ging Gott dahin und raubt den runter. Erleist ihn von Ägypten. Also Gott hat sein Volk erleist und gewählt. Zu Wort. Dat zij een heilig volk zijn en een priesterlijke recht. Een sacerdócio, een reino sacerdotal. Dat is waarom God Israël vrijgemaakt heeft. Also, hij heeft zich een volk gekocht. Hij heeft ook ons gekocht. Nu willen we weer naar het Nieuwe Testament, bitte. Eerste brief van Petrus, nu komt het vader naar de schijnen. Dit zijn niet Übersetzung kunnen. 1. Petrus, Kapitel 2, Vers 9 en 10.
1. Petrus 2, 9 und 10 sagt, hierüber sind ein uterwähltes Geschlecht, ein königliches Priestertum, Door is het. eine heilige Nation, ein Volk für sein Eigentum, dort je mochten die Tugenden verkennen von dem, der jünd uit der Diensternis geraubt hat, und sein wundervolles Licht nennen. Der je einmal nicht ein Volk wären, aber sind nu Gott sein Volk, der je nicht Erbarmung gekriegt haben, nu aber Erbarmung gekriegt haben. Zo. Nu wil men zeggen, in het Oude Testament is hier een heilig volk. God heeft zijn volk heilig gemaakt. In het Nieuwe Testament, nu deze test, is het gebleven. Ze zijn immer nog. Niets heeft zich geändert. In het Oude Testament is een bijzonder eigentum. En hier ook. In het Nieuwe Testament ook. Wat heeft zich geändert? In het Oude Testament werd het een priesterlijke recht. Nu is het over een knecht, scheinlich Königliches Priestertum. door. Dat je het van reino sacerdotaal naar sacerdotio real. Wat is de onderscheid? In het Oude Testament zal Israël überhaupt niet een scheinig hebben. God wil van aanvang aan, en dat is in de Bijbel geschreven, überhaupt in het boek Samuel, God wil het scheinig zijn met zijn volk. De hoogste autoriteit, dat wordt de priester zijn. En Israël zal voor de ganze wereld een priester zijn, omdat de ganze wereld nu ook zijn radung vindt door God, door den Gesetz, door den Oude Bund. Also Israël zal een priestertum zijn, die had waarschijnlijk God als scheinig en voor de ganze mensheid terechtkomen. Dat is de plan Gottes, van aanvang aan. En dat heeft niet geschafft. Dat funktioniert nicht. Israel kommt nicht so weit. Nun ist aber ein Nierbund. Nur ist der zweite war dadurch. Wir sind doch noch heilig, ein heiliges Volk. Und wir sind auch immer noch besonders wichtig für Gott. Aber nun sind wir ein Sacerdoce real, sagen wir mal. Nu zijn we een königliches Priestertum. Ja, wir sind ein Priestertum, das regiert. Eerst wordt God als scheinig, wordt het volk Israël God als scheinig hebben. Nu zijn wij over priester wat regeren. Waarom? Weil Jesus ons Herr is. Jezus is de beste of de grootste scheinig. En wij zijn zijn knechten. Also, wir haben nu een grote autoriteit als volk Gottes, om een priester te zijn en te regeren. Om de ganze mensheid ganz ändern. Alle Sachen ändern. Zum Beispiel. Wie Bechetje hier krijgt, in Bolivien hier ist ein großes Problem mit Diesel. Und ich weiß nicht was. Wer kann das leisen? Die Regierung, niemals. Wer hat die beste Solution, die beste Lösung für das? Die Gemeinde, die Church. Wie? Gott sein Volk. Ich glaube das nicht. Halleluja. Wir sind in Brasilien kreuzen. Die Church, die Gemeinde, das Volk Gottes, die leeft dat nicht. Dat wir die Lösung für große Probleme haben. Die Lösung für jeder Problem in jeder Land ist in der Bibel geschrieben. Weil Gott hat uns gewählt als sein eigenes Volk. Warum haben wir nicht die Lösung? Wer wird das wählen? Bolivianische Regierung oder brasilianische Regierung? In China voll, die wählen nicht. Niemals. Die werden die Sache nicht verbieten. Zu Wort. Es ist doch so gut so. Bitte sei, du verstehst mich. Vielleicht verstehst du nicht, aber nimm das an. Wir alle, wir haben eine Responsabilität. Eine Verantwortung. Eine Verantwortung. Die Sache der ganzen Welt verändern. Das ist das Wort Gottes. Wir können nicht einfach leben, bloß für uns. Wir sind gerufen worden von Gott, um ein heiliges Volk zu sein. En een priestertum. Wat regiert? Sacerdócio real. Reino e sacerdote. Zij het in Openbaar. Zij, du verstehst nicht. Nee, du verstehst. Halleluja. Druck's nicht verstehen. Dat we wieder gaan. Die worden nog verstaan. Zo. Ik wil hier nog wat wijzen. Even de twee. Oké. Nu gaan we door de bediening van de Bundeszeit.
Kannst du mal Johannes Kapitel 14, Vers 6. Dat is op zit 5.4, bediening van dat Bundeszelt. In die boek. So, Johannes Kapitel 14 sagt, Jesus ist de Weg, de Wahrheit en het leven. Is het niet zo? So steht in Johannes Kapitel 14, Vers 6, oder? Ja. Jesus ist de Weg, de Wahrheit en het leven. Oh, check mal, wo Strom dat hier ist. Wir haben hier, drei partes, Drei steden. drei steden. De Hof, de Heilige Stad en de Allerheiligste Stad. Dat is het Bundeszelt van boven is. Dat is een bond van boven. Also, we hebben den Hof, de Heilige Stad en de Allerheiligste. Wanneer man nur diesen Vers checkt, wat Jesus sagt oder wat hij sagt, hij ziet de Weg, de Wahrheit en het leven. Dan zien we diesen Vergleichnis voor het moordje. Jesus is de Weg, de Wahrheit en het leven. En dan wollen we de kleinigheden leren van de Weg en waarom dat zich de Weg nennt. En ook waarom zich de Waarheid nennt. En wat het leven is. En Allerheiligste. Also, dit werd ook de Weg, omdat de hoge priester, zoals we in de Hebreeënbrief lezen, dat de hoge priester en bij de Bundesschat komt. Einmal in jaar. Das ist ein Weg, muss der ganzen kommen. Und da sind verschiedene Sachen, interessante Sachen, ganz symbolische Sachen, was kriegt diese Wahrheit über Jesus anspricht. Jesus ist o caminho, a verdade e a vida. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Sei mit mir. Jesus ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Und diese Bilder sind hier im Bundeszelt gewesen. Wir waren heute warum? En wo. So, nog wat even den Bundeszelt. Die Kleinigkeit über den Hof und dort alles, das geht wieder. Nu haben wir bearbeitet. Schau mal, wo interessant, und hier fängt es gleich interessant zu werden, wo Jesus mit seinen Sachen arbeitet. Ich möchte den Text aufmachen, 2. Mose. 2. Mose 31. Vers 1 en te 6. 2 Mose 31, 1 tot 6. En de Heer reed te Moses en zei: Kijk, ik heb Bezalel, den Zeen Uri, Hur seinen Zeen vom Stamm Juda met Nomen geroopt, en ha met dem Geest Gottes erfüllt, en Weisheit, en een Verstand, en een Kenntnis, en in allem Werk, Kunst te entwickeln, te arbeiten in Gold, en in Silber, en in Kupfer, in dem Stein te schneiden, zum Ansaten, in dem Holz te schneiden, te arbeiten in allerlei Werk. En ik kijk, ik heb Oholiab, den Zeen Achisamach, vom Stand Dan, dort heeft, en dort hoort einen jeden, dort wees wat es is, ha ik wijsheid gegeven, tot ze alles merken, wat ik die bevolen ha. So, wo ist der zweite Name? Ich habe da geschrieben Oholiab. Oholiab. Oholiab, ja. Sagst es doch. Hier sind zwei Namen genannt. Da werden duizenden Menschen in Volk Israël. Warum sind bloß diese zwei genannt? Wat heeft het te danken? We hadden beschreven hier ganz interessant. Bezalel, zo kan man den zeggen, Bezalel. Bezalel, ja. Ja. Die wordt geroepen van God om alles te bearbeiten. Dat is de boerarbeider. Die heeft het zelf gebouwd. En de wijsheid van dit komt van Heilige Geest. Dat is een van de eerste mal wat in de Bijbel over de Heilige Geest geredet wordt. Wat dat de Geest van God. En nog wat interessant. Bezalel is van de stam Juda. Dat is ook niet van Levi oder niet van de anderen. Dat is vader van de stam Juda. En zijn naam bedient im Schatten van God.
Warum ist das so wichtig? Im Alten Testament hat, zoals je ziet, jeder Sache hat seine Bedienung. De namen, meeresmaal, de nummers, de voorwen, al dat. Denk nu krijgt een aanleiding een klas, die was hier op zijn dochters. Die hadden ganz interessante namen. Ja. Zijn Eine heet Karen, eine heet Keetje en de andere heet Jemima. Jemima weer de tweede, Karen weer de eerste en Kezia, ja, en Karen Hapuki. Karen Hapuki. Ja, wat heeft het te doen? Je kan bibliotheken aanstellen, kanaal de YouTube, het is Portugies, van dat leest, dat is de bediening van dat. Het is het laatste kapitel van hier. Al de 3 nomes, er wordt niet van zijn eerste dochters gereed. Dat is niet met andere vak te doen. Maar wie al wie kennen de geschichte van Hiob, oder? Onze log waar hij leefde. Zijn vrienden zijn daar, dat zijn niet ganz vrienden. Ik weet niet hoe de een naam kennen, maar dat zijn niet vrienden. Zo'n vriend wil ik niet. Werkelijk niet. Op een aanvang had hij 7 jongens en 3 meisjes. Maar de naam wordt niet gezegd. En als ze dat ganze maken, dan gaf God hem water 10 kinderen. Water 7 jongens en water 3 meisjes. En dan op eenmaal komen de namen op. En de namen hebben een schmakke bediening. Ik kon het nu niet even zeggen, maar dat is ook af niets met ons te doen. Maar ik had het als een bibliotheek, als vieles déjà. Wat wil je zeggen? Ik kon die zaten, want wat veel. Nee, dat wordt te lang duren. Zo, en dan is het nog interessant dat de nummers wat te doen hebben. En wie worden hier ook leren. Waarom krijgt 10 en waarom 7 en 3? 7 wordt nu voortstijgen. De nummer 3 in de Bijbel heeft met God zijn perfectie of zijn plenitude. Zijn volkomenheid te doen. Nummer 3 is Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. God is Vader, Zoon en de Heilige Geest. Also, dat is 3. En dat is ganz, dat is perfect, dat is vollständig. De nummer 7 heeft met de vollständigheid van mond te zijn. Also, de nummer 7 komt veelmaal in de Bijbel voor. En dat is immer zo wanneer het een zaak te eng is. Die heeft 7 dagen in de week. Dan vangt Vader aan. En het volk Israël moest een 7e dag, dat weer de Sabbat, ruhen. En dat 7e jaar moesten ze ook ruhen. En dat 7e jaar van 7 moesten ze ook ruhen. Stel die maar voor, je arbeidde veel van hier arbeidde met agricultura. Met Akari? Akari, ja. Dan stel die maar voor, 6 jaar, desto zeeën en ernten. En op de 7e stel, alle stel. Het land moet roeien. Dat is wat je mag. Dan wordt het vooral ganz bestemd, dat valt wordt vragen, hoe wordt het zijn? Ouder je troe me, ouder je dan niet. Dat weer de challenge, de desafio. De uitfordering. Ja. En dan weer het nog zo. Jeder 7 jaar, 7 maal 7 jaar, dat weer dan de 50ste, 50ste, dan moest het 2 maal roeien. 2 jaar roeien. En dan het ganze land wat verkocht wordt, of je koopt dat moet je eens alle treedt door de eerste, de primeros donos. Door de eerste eennemer. Ja. Also, de nummer 7 heeft met zo'n zaak te doen. Dat wat volkomen is. Jeder fast, wie worden dat voets nou zijn, jeder fast in Israël dat we 7 dagen. 7 jaar en zo wieder. In Apostelgeschichte, oder Apostelgeschichte nicht, in Offenbarung, wordt de nummer 7, komt de nummer 7 vader ver. Also, wanneer we nummer 7 in de Bibel lezen, dan constant, hier is wat te eng. Het is volkomen. Perfect. Maduro. Daarin zei dat de mens, wanneer hij, hoe zegt man perfect en maduro, volkomen. Perfect en riep en volkomen ze is. Volkomen is, dat is nummer 7. Nummer 8 redt van een nieuwe aanvang. En zo wieder. Dan worden we nog wieder zeggen over nummer 4 en 5.
En de nummer 10, dat is 3 met 7, dat heeft met de mens zijn verantwoording, der ver God te zijn. Te zijn. We hebben zum Beispiel 10 Gesetze in de Bibel. Er zijn 10, die hebben ook 10 Finger in die, oder 10 Geboten. Wat zegt het? Nou, 10 Geboten. Die hebben ook 10 Finger. En de hein ook in de fout. Dat is niet toevallig. Gott heeft zijn woord. Dat is onze verantwoording. Voor God. Voor God zijn Vollständigkeit en voor de mensheid zijn Vollständigkeit. Dat is 3 met 7. En dan, zum Beispiel, nu hier op zijn, hij heeft 10 kinderen gehad. 3 jongens en 3 meisjes. Of 7 jongens en 3 meisjes. Dat heeft met deze symbool te zijn. Zo. Du kannst mich fragen, wo steht de bediening van de nummers in de Bibel geschreven? Nog niet. We nemen dat zo aan. Is dat is al jaarhonderden. Jahrhunderten wordt het al aangenomen. Überhaupt de Judenschel, de leden al immer wat de bediening van de nummers te doen hebben. Dat is einfach zo. We nemen dat zo aan. Zo wordt het ook met de voorbezellen. Nog niet steeds geschreven wat blauw bedient, of zo wieder. Maar neemt het aan. Dat zijn symbolen, dat zijn beelden, wat we einfach weten. Daar hebben we daarmee einverstanden. Zo, nu hebben we hier Bezalel, dat is de boer. Dat niet de boer, de boer. Buurarbeider. Die boerarbeider. Hij heeft alles gebouwd. Vol van Heiligen Geest, oder van Geest van haar. Hij kreeg einfach de abiliteit om dat te bouwen. De fähigkeit om dat te doen. Alles verniest. Moses kreeg einfach eine Überschreibung, wat al hij moest alles doen. Wou en Bezalel heeft dat gebouwd. Nou, dit is zeer wichtig. Wie zei Champ van Sturmgott, Sturmjude, en zijn naam bedient Schotten van God. En al dat wat hij gebouwd heeft, is een Schotte van de werkelijkheid wat in Christus zit. Also God heeft Bezalel kleid uitgezegd wie zijn naam bedient zo. En de metarbeider, dat is voor zijn zelt. Oder hij bouwt met Bezalel het zelt waar de vader van volk Israël wonen wordt. Also zo komen de zaken toe. Ja, zo worden we dat hier leren. Ik geloof me einfach, dat is de waarheid. Kannst het vielleicht een beetje komisch. Voor die is het vielleicht een beetje komisch. Maar neem dat aan, dat is zo. Zo, nu willen we hier mal wieder. Kijk mal, we hebben 3 verschillende materialen. Eerste en tweede boek Mose 25, wat we lezen. Daar zegt God, je zal mal goud, zilver en brons creëren. Neemt mal toe, brengt mal toe. En dan is de vraag, van waar had het volk Israël goud, zilver en brons en andere? We hadden alles van de Egypte, van de Egyptiërs, van de Egypte genomen. Als ze daar wegvlogen de laatste dag, de laatste nacht, dan gingen ze einfach in de hiezer en zeiden, ik wil dit hier metnemen. Nou ja, dan neem het met. Ik wil dit hier ook metnemen. Nou ja, dan neem het met. En de Egypten die lezen dat einfach. Je neemt alles met. Wo verschwindt plus? Bitte, verschwindt van hier. Wie is de 10 plagen? 10 plagen, dat is nou de nummer 10. 10 plagen werden door. Also, nu hadden ze een klampen goud, zilver en brons. En naar mijn mening is veel hij gedacht, nou, ze ziet een rijke man, of een rijke mens. Dan op einmal zegt God, nu brengt mal een opfer. Van goud, zilver en brons. En naar mijn mening, de ganze beschrijving van het Bundeszelt, dat ganze goud wat je gebruikt hast, dat is krijgt dat goud wat van Egypte komt. Daar wil we God zo bossig als ze den bezegel die oren. Als je dat kalf bieden. Ja. Weet je, dat goud wie voor den Bundeszelt geplant. Geplant. Niet voor den bal. Kalf. Is te verstaan? Also God heeft zijn plan en hij maakt alles krijgt. Het ganze goud, zilver en brons, wat God wil voor de zijn Bundeszelt werden, dat we al met het volk. Also, wanneer we vandaag moeten zum Beispiel zeggen, we hebben een groot project, we willen hier boeren, we willen de wijn hier toe maken, of we willen hier eieren aanstalen en zo.
Dat ganze Geld ist met het volk. Die sind het volk Gottes. Dat Geld für Gottes seine Pläne sind mit uns. Die sind er mit uns. Gott wird nicht wieder machen, wird kein Plan sein oder wiesen, wann das Geld oder die Ressourcen für dort nicht da sind. Bitte versteht das. Das ist was ganz interessant. In das Bundeszelt wordt zo gebouwd. Ganz anders als de tempel gebouwd wordt. Ik kijk mal onlangs naar de intelligentie artificial. Heb je dat al geproefd? En ik vroeg me, wat is een machine oder irgendwo, ik weet niet van waar de intelligentie artificial, internet. Ik vroeg me, AI wordt AI, ChatGPT. Net vroeg me, wel die kost den tempel van Salomo. Die is in de Bibel is beschreven, en hij kent de Bibel, de intelligentie artificial, die kent de Bibel. Ja, daar is beschreven hoeveel kilo goud en al dat materiaal en hoeveel mensen daarbij gehoord hadden. Dan wordt mij gezegd dat daar worden $245 biljoen verbruikt om de tempel Salomo te bouwen. Dat is onheimelijk veel geld. 244 bilhão van dollars, niet miljoen, bilhão, 245 bilhões de dollars. En het slimste is, God heeft dat niemals gewünscht, naar mijn mening. En dat materiaal, dat ganze goud, dat wil niet met een volk. Die moest naar terugkomen. Een andere veldje despojar. Die dat aannemen van andere volken. Ja, van andere volken aannemen. Dat wil ik met een volk. Dus dat wil ik niet unbedingt Gottes zijn wens. Dit aber ja, dit wil zijn Gottes zijn plan. En doorheen wil alles, het ganze materiaal door. Wat bedient goud en wat bedient zilver en wat bedient brons? Brons heeft met je recht te doen. En wie worden moeite dat het ganze eerste deel van de Bundeszelt, de altaar en de hof, daar is bloos brons. Daar wordt alles van brons gebouwd. En dat heeft met een gerecht, en überhaupt met een gerecht op onze zonde te doen. De gerecht op zonde. O juízo, o justiça, pecado julgado. Dat de gerechte zin. Ja. Brons heeft met gerechte zin te doen. Met gerecht. Dat is één. Zilver heeft met erleuzing en rading te doen. En we worden ook mooi dat aardelijke kleinigheden van de Bundeszelt taub met brons en zilver gebouwd worden. Also dat heeft met God zijn rading te doen, Eva, oder heeft het met een julgamento do pecado, gerecht over de zonde, en onze rading over het gerecht. Also, we zijn geraad van de gerecht. Gerecht meint ze niet, hè? Wat? De julgamento. Sim, nós fomos redimidos do julgamento. Julgamento is gerecht, niet Ja. gerecht. Gerecht is justo. Justiça, ja. Gerecht wordt het dan doen zijn. Ja, door. Niet gerecht, sondern gerecht. Dat is gerecht. Gerecht, ja. Entschuldigung. Ik zei, dat wordt een fehler zijn. Ik zei. Tudo bem. Nou ja. Also, es ist zu verstehen, Brons und Silber. Brons ist das Gerecht über unsere Sünde. Und nun sind wir von unserer Sünde gerat. Daarin heeft Gott Brons en Silber gebruikt om dat Bundeszelt te bouwen. Het wil je nog herwijzen voor. Wat bedient Gold? De Göttlichkeit en de Heiligkeit van God. Wanneer du over Gold in de Bibel leest, dan kannst du dat mooi. Gold heeft met God zijn Heiligkeit, zijn Heiligkeit te doen. Dat, ja, rein. Ja. Ja, gold en zilver. Dat heeft zilver met rading en gold met zijn heiligheid. Nu nog een beeldje van Lothar, als de tempel gebouwd wordt, daar worden de wijn ganz en kwam met goud beschlest, beleicht, als Salomo zijn tempel bouwt. En dan als Egypte komen, de andere veldje, daar wordt het goud alle afgekrotst en weggegeven. En dat ganze Zilver, also dat volk weer ritchen op einmal weer het warm. We zo ritchen, boeden de tempel op einmal weer het warm. En dat anstatt Gold wordt het op einmal met brons bedekt. Also,
Dat we ons waar het gold is, maar we niet. Wie is brons is meestes gold, maar is niet. Dat ziet het gold uit, maar is niet. En vandaag heeft er ook vele mensen, in vele steden, wat ons dat gold, oder God zijn heiligheid, leven en aanbidden, leven als brons leven. Die maken ons van ze God loven, maar dat niet. Die leven als brons. De Eva revesting. Betraat je zich met brons aan, ons tot gold. Maar de mensen zeggen niet, dat is meestens gold. Het kan toch gold zijn, is maar niet. En hier waar we zijn, waar de brons hand heeft en waar de gold hand heeft. Dat heeft alles zijn symbool en zijn rechtje plaats. Zo, hier zijn de kleren. Oder vormen. Dit is de bunte Bibel. Zeg maar door. Eerst maar blijf. Voor mij is het blauw. Blijf. Zijn we dat weer van de uitkolonier. Grijf en blijf. Nee, blauw en groen. Het is niet grijn, het is grijn. Nou ja. Mijn vrouw zegt, maar grijn. Nee, het is niet grijn, het is grijn. Wie spoort ze met zo'n dag? Nou ja, wie ook. Also blij en blauw, dat is een interessante vorm. Die komt en waarde hier in Bundesveld, en waarde in de gardinen en allerlei. Dat heeft met jetlichheid van Jezus. Ja, jetlichheid van Jezus te zijn. Ja, je ziet er 7. Dat is alles. En etliche beetje wat ik gelezen heb, die willen sogar zeggen dat jeder voor van deze is een van de 5 evangelien te hebben. Zum Beispiel blauw, dat heeft met Jezus in jetlichheid te zijn, dat is het evangelie van Johannes. Het kan ook sogar zijn. Maar dat is niet unbedingt. Wat kan ze zijn? Dan hebben we nog een kleur, rood blijf. Op Portugees is purpura. Ja, rood blijf. Purpura. En dat heeft met de majesteit en schijnigheid van Jezus te zijn, van zijn majesteit. En dat kan de evangelie van Matthäus zijn, gewoon het zijn. En dan is scharlachrood. Het is garmizien. Het is rood. Dat wordt je vormen. Dit heeft een interessante geschichte. Eduard heeft vertaald in een vak van Realidades Nova Criação over de vorm van karmezien. Dan wil nog zijn. Jesaja boek. Nee, rood. Ganz rood. Van welk evangelium is scharlachrood? Wat? Van welk boek is scharlachrood? Marcus. Ja. Maar hier is wat ganz interessant. Waarom zei je Jesaja? Ja. Jesaja, waarom zei je van waar de klier? Jesaja. Nee, dat is wat ganz interessant. Kapitel 1, vers 18. Jesaja 1, vers 8, zegt es dit. 18. Sagt so. Dan komt en laat ons miteinander rechten, sagt der Herr. Wenn jene Sinnen aus Scharlach sind, die sollen schneiwit worden, wenn sie rot aus Purpur sind, aus Wal sollen sie worden. Zo, hier zijn de deze twee vormen zijn hier überschreven. Maar ik wil een zeggen, hier de purpurvorm. Op Portugees is karmezien, en zo is het ook op Griechisch. En op Hebreeuws is het woord tola. T-O-L-A, tola. En dat is ganz wat interessanter. Dat is sogar een rechterboek, wat zo heet. Maar dit heeft te doen met een vorm, een lagarta. Dat wordt zich een ja? Ja, een vorm wat nog maar een flatter wordt. Wanneer zum Beispiel verder een flatter wordt, dan moet hij kleine tjengen hebben. En toen zijn die kleine tjengen, maakt hij zich vast aan een boom.
En wanneer sie nicht erst mal geboren sind und selbstständig sind, dann stirbt die Worm. Und dann wird von diesem Worm ein Liquid, ein Kamp wat flussen jet ruut. Flissen getrut und dort es krijgt es vor. Die wird von diesem Baum dann gesammelt. Das nennt sich Karmesin. Aber nun stell dir mal vor und krieg mal die Gleichnis, was wir hier mit Jesus haben. Jesus sind auch selbstständig oder freiwillig, nimmt Schritt und mag sich auch fast, um dort, wie aus Kinder Gottes, ganz und gar frei leben zu können. Also er ist der Worm, was sich fast macht. Das ist das Blut. Ja. Ja, das Blut ist Kreuzer von dieser Form. Ich leise nicht, dass Jesus ein Worm ist. Ne? Du kannst das nicht leiden. Es war die Wiese. Psalm, Kapitel 22. Jesus ist ein Worm. Hat sich das ein Worm gemacht. Psalm, Kapitel 22. Bitte lesen wir von ein Passage. Ist genug. Von ein Passage. Qual versão? Psalm 22. Psalm 22. Een van Davids in de psalmen ver te zingen, naar de wies, de reiko, die tidig gegeten wordt. Mijn God, waarom hast du mich verloren? Van waar kannst du bezinnen wat dit bedeutet? Wie schritt für das? Ist nicht so? Nun mal wieder. Nur meiner Meinung hat Gott nicht, oder hat Jesus nicht bloß diesen Satz gesagt, aus dem Schritt. Hat den ganzen Psalm gesagt. Mal wieder. Waarom blijft du met die halb so weit auf und hörst nicht nur mein Stenen? O mein Gott, ich schrie alle Tag, aber du antwortest mir nicht. Auch danach empfing keine Ruhe. Und doch bist du gekreint aus der Heilige. Du bist der, den Israel lobt. Unsere Vorder sahen vertrauen auf die. Sie vertrauten die und du halbst an. Sie schrien nur die und waren gerat. Sie verleiten sich auf die und werden nicht geschont. Aber das eben da sage ich. Aber ich sie ein Worm und nicht ein Mensch. Du hast. Ein Spott unter den Menschen und vom Volk veracht. Also. Kannst du mal einen Applaus geben? Dann geht es wieder. Wenn du das in den Psalm las, dann wirst du sehen, dass es ganz genau Jesus anschritt sein. Ein ganzer Psalm. Ja, hier ist ab 5. 4 vers 7 is het hier. Vers 7, ja. 22 vers Dit is 7. de titel, is een eerste vers. Maar wat ik wil, Jesus zegt, schritt, zie een worm niet aan. Also hij dreht sich naar dat Bild van deze worm, wat zich aan een boom vastmaakt, en storft, wat zijn het geen leven tjenen, en dan heeft dat zijn bloed. Halleluja. So. Jetzt gehen wir wieder. Nu hebben we nog het Fennet Lins. Linenzech. Ja, Linjefine. Linjefine is Fenet einfach. Linzech. Ja, dat is wit. En dat kan met een evangelium van Lucas te doen hebben. Ja, dan hebben we de feier. Het vroeg me meermaals etliche Sachen van God en om Heilige Geest. Waarom bloos feier evangelium? Daar wordt je veel meer geschreven. Daar kan veel meer geschreven worden. Oder die Menschen haben wahrscheinlich mehr geschrieben über Jesus und warum wir bloß die Feier Evangelien haben. Vielleicht wegen das. Das ist Kalaya. Das ist ein Symbol, ein Nummer Feier. Feier hat mit der Menschheit zu tun. Die ganze Schöpfung von Gott. Das bedeutet Nummer Feier. Zum Beispiel, wir haben Feier, me ajude aqui, 4 estações do ano. Ja, Jahreszeit. 4 fases da Lua. Mondtide. Mondwechseltide. 4 pontos cardeais, norte, zuid, leste, oder west en... Noorden. Feierzijde. Ja. Ja. Het kon niet. Wie viele etliche weder. Also, de nummer feier heeft met de Schöpfung te doen. En daar werden de eerste nummer feier in de Evangelien ook feier voor. En wie worden ook feier post is columnas. Feierpuls. Aber
Het wel op de voorhemel checken. Naar mijn Meinung, passen die nicht out. Dat zit niet zo schmal. Mijn vrouw wordt er bestemd al een grein het maakt uit. Ja, ja. Het is te ruidlich, alles. Ist nicht so? Das passt nicht auf. Aber wir können das nicht. Das muss diese Form sein. Kreuzer. Vielleicht nicht Kreuzer, aber blau, rot bleibt en scharlachrood en wit. Deze vormen zijn alle wegen in Bundeszeit. Überhaupt in de gardine, wat daar gemaakt wordt. Also, dat heeft ook zijn symbool. Deze vormen zijn zeer wichtig. En hebben zijn symbool. Zo, wieder. We worden een pauze maken, ja? Wanneer? Vlak niet heen? Nee. Wanneer maken we een pauze? Zullen we dat nu maken? Ja. We hebben een pauze maken van 2 minuten. Nee, ik weet zo. 10 minuten, vielleicht. 10 minuten, bitte.
So, wieder. Los. Que tipo de madeira é? Tipo de... Não existe mais. Madeira de acácia. Mas é parecido com o quê? Não. Não é com roble? Não sei. No Brasil não existe. Eu conversei com um carpinteiro, ele conseguiu, não sei da onde, e ele me fez um estudo sobre essa madeira. Ele estudou. E é terrível de trabalhar. Muito duro? Muito duro, difícil, torta. Por que Deus usou isso então? Já você vai saber. Já você vai saber. Ah, boa. Velho, então. Impressionante, cara. Tá lindão. Por fora. A segunda porta. So, we maken voets wieder. Ik wil zeggen, in de graduatie, al die wat gradueren, die zijn ook een groep bijna, door hij alle informationen, wanneer je irgendwas willen weten, dan vraagt mij, Aldrin, Jake, Anna. Wat ik plus zeggen wil, is dat je bitte bed van jou, die handel meestal al, maar van jou bed zo over, dat je Unitalia zei, want Unitalia is dat te ontekenen. We kunnen niet laten van jou zo over te bestellen. So da ist es wichtig, dass je die von dir aus so over sei. Und dann, wo wir danach ein schönes Fass haben. So. Dat wordt werkelijk zeer fijn, een stroom, een schijnzelle. Ik wil nog wat zeggen. Ten eerste, weil we plannen de Bildschule wieder te maken. En we worden waarschijnlijk lerarsbrücken. En ik zei hier de lerarszetten hier al. Ouda? Ja. Ja, ja. Ja, das bestimmt. Mir geht mal so. Die Menschen sagen, das verstehe ich, mir ist es zu schwer, für Menschen zu reden. Als ich in der Universität komme, ich lehre als Ciências Contábeis, Ciências Contábeis, contabilidade. Contador, Rekenführer. Ja. Ich habe al 3 jaar darüber gestudeerd, aber nu eentje in de universiteit wieder te leren. En ik had een leraar, ik had mij zeggen, en ik had sogar mijn naam. Het was een gouda Schüler, werkelijk gouda Schüler. Aber nu kom ik in de universiteit, daar waren 110 Schüler, die zijn fresh in de universiteit gekomen. En deze leraar, die gaf dan opgave van toesmaken. En irgendein Schüler wordt in de eerste klas dat lezen en verder al de Schüler dat aan een quadro, aan de tafel bewijzen. Mir wordt zo angst davon, wirklich. Mir wordt aber wirklich Angst. Ik ging niet zur Schule. Ik had Schiss, hij wordt mir roepen. Ik wil mir zeggen, hij wordt mir roepen. Ik had wirklich Schiss. Ik kon dat niet aannemen. Einmal traf er mich, zei, hey, du wirst überhaupt nicht durchkommen. Du fehlst zu viel. Het wordt am Kreuz sagen, dann heben wir ab und sagen, dann hätte er was. Halt nicht, hij wordt het niet dann. Aber er ist dann endlich mal wiedergekommen. Aber das ist wirklich nicht einfach. Ne? Man hat jedes Mal man hat immer so kämpfen, ne? Omdat man veel mensen is. En zich schämen, de Fehler maken. Maar dat schijnt niet de tijd. Het eerste Mal, een van de eerste Mal, dat weet je ook voor een klas, dat we om namiddag weer de klas. Dori weer de mank ook. Dan werden daar, glaube ich, 14 oder 15 Schüler. 12 davon waren Frus, mehr als, und 2 Männer. Ein von den Männern, der saß sich einfach an, hat 3 Steiler rum sich, ein für die Bibel, ein für die Heften, ein weiß nicht was. Und ein von den Frus, was da kam, der saß sich an, mocht die Augen tau und mocht bloß oben von der Wachheit. Also die schleipt den ganzen Mittag eben.
Een aardliche. Nee, het weet niet Dori. Nee. Dori wordt zelf niemand staan met. Überhaupt niet in mijn klas. Maar daar weer andere nog. De dozelen dan zo. De weer zo als man de bedapperd weer. Dat change was zo dan. Dan op eenmaal de klas zo slijperig. Een mens wat est, dat is met mij. Het probleem is met mij. Ik kan niet gaan, ik kan niet naar de klas, ik versta niet te leren. Ik wil werkelijk, ik wil dat afgeven. Dan op eenmaal van mij weer, dat heeft niets met mij te doen. De schillen moeten oppassen. Die zullen irgendwas doen om abwatchen. Oder kaufen erin, oder weet ik wat. Ja, sich selbst schniepen, irgendwas. Aber das ist nicht mit mir. Und dort war, dann geht das immer wieder. Aber es will die wirklich, ja, ist nicht wahr, so, ja, Mut machen. Wenn du Lehrer willst oder ein Lehrer willst sein, dann red mit Eduard und Heidi. Wir wollen so weit kommen. Wir wollen jetzt ja 2 Klassen haben. Einer wird von hier wieder geht und einer wird weiter anfangen. Beim ersten Fach, was wir hier hatten. Das ist nicht so? Das war wir planen. Und dort haben wir Lehrer. Ich kann nicht da mal herkommen. Und Arno Pauls auch nicht, und Heinrichs auch nicht, wir kennen es nicht. Die Lehrer sind hier. Amen. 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 So, ich habe den Amen nicht gehört, aber Gott hat. Hat die Namen angeschreven. Nu past hij op, hij wordt die roepen. Hij wordt die kniepen. Midden in de nacht. Huis mal her, du willst Lehrer worden. Zo geht dat. Dat is niet zo? Dori hat ook immer Schiss. Er ist eine wunderbare Lehrerin. Wunderbar. So, gehen wir wieder. Hier ist noch sind andere Sorten Material, was auch im Bundeszelt gebraucht wurde. Te zeggen. Die vragen ze of Bundeszelt te doen hat met veel Farbe oder mit einem Bund. Nee, das ist ein Bundeszelt, wie es dort mit einem Bund zu tun hat. Ein Pacto, Allianz. Der Bund ist von Sinai und dann nachher den Nienbund. Bund ist was anderes. Das Zelt ist auch Bund. Aber das hat mit einem Bund, mit einem Pacto zu tun. Okay? Muito bem. En nu hebben we hier wat Interessantes. Dat halt. Daar wordt je ook halt gebracht. En dat weer een bijzondere soort halt. Dat acacia halt. Zo wordt het bloos in de wildnis, in de wüste. Ja? Zo, dat was bloos daar. En in Brazilië is het niet. Ik had een man, oder een mens, die bracht het, ik weet niet van waar. En hij heeft over dat halt geleerd, over dit soort halt geleerd. En dat is ganz interessant. Dat is ganz klein, dat was niet veel. Ganz een qua kram, zoals dit beeld is. En Mario wollte dat wieder wijzen, waar dat touw komt in de Bundeszelt. En ganz scheef, ganz klein, spijkerig. Dat is zwaar te behandelen. Dat braucht veel vier en water. Dat zijn ook symbolen van een Heilige Geest. Maar dat wat we maar reden. Also, dit halt heeft met ons te doen. Is dat als de mensheid. En God kan irgendeine andere soort halt uitgezocht hebben. Maar hij wil krijgt is. Krijgt zo scheef, zo klein, zo kram, zo zwaar arbeiden. Krijgt is wie. Dat is niet? Klein, spijkerig, krijgt is wie. Also, nichts ist in der Bibel umsonst. Krijgt het halt. Maar waarom kon het niet zo Cypreste zijn? Cypreste van dit halt wordt de arke Noah gebouwd. Oder cedro, de hoge. Zederhout. Ja, de smaken, geletje, breda. Nee, ganz kram, ganz scheef, klein en hard te bearbeiten. Dat zijn wie. Daar zijn we door. Also, Jesus ist in Bundeszelt und wir sind auch. Das ist das halt. Und dann ist das eigentlich für die Lampenhuilen. Die Lampenhuilen ist ganz interessant. Das wollen wir auch mal beter bearbeiten. Maar dat heeft te doen met een Heilige Geest. Hij is ook al als symbool in de Bundeszelt. En dan de Weerruk. Ja, dat. Weerruk. Weerruk. Ja, dat. Ja, dat is krijgt van, zoals we zeggen, vandaag en hier wordt vandaag gezegd. Dat is falsch. Vandaag heeft het niet.
Dat wordt niet zo geschreven, dat wordt vandaag geschreven. Is het niet zo? Is het of niet? Vandaag. Ja. En waarom wordt vandaag gezegd? En dit is kruidzaal. En wanneer je dan nog van mijn kul niet komt, dan is het vandaag. Oh, nou ja, ook slecht. Nou ja. Vandaag. Vandaag. Nou ja. En wat zegt de weerrok? Weerrok. Menschens, tja. Incenso, pronto. Dat is een autor voor dat willen we ook maar weer doen. En dan zijn nog de hoorns. Schifre. Hoorn, schifre. Een hoorn. Hena. En die boek staat geweden. Ik geloof dat is het paste woord wat Johnny gevangen heeft, maar dat zijn de hoorns. Jeder autor, jeder meubel wat die hebben, die hat Hena. Dat gaat ganz komisch. Jeder Boot hat Hina. De autor, os altares. De Autoren haben Hina. Autor. Jeder Autor hat Hena an der Spitze. Jeder feiert. Zum Beispiel hier, das ist ein Dash. Hier wird einer sein, hier und dort. Wat heeft dat te bedienen? Dat is een bediening van macht, van regering oder autoriteit. Also, dat bedient de Hena. De Chiffres. En het is ganz interessant, wenn man in de Geschichte wiedergeht. Etliche Männer, die hadden zo schiss, dat een andere am vernichten worden. En jeentje noemt autor en hält zich bij de hoorn aan. Ja, daar weer een zeker. Daar weer de zekerheid. Ja, zekerheid. Mensch. Nou ja, het wordt worden. Also, dit is ook daarbij, we worden dat nog her, maar ook wieder. Op die boek Zieden, op de negende Zied, daar zijn moten van al de steden. Dat is plus een informatie, we worden daarover hier niet reden. Maar du kannst dat nog lezen. Dat heeft ook zijn symbool, maar die worden hier wieder gaan. Dan go nummer 17, over de priester. Ah, nou ja, wacht. Waar hier wird onhouden. Ach, porque? Zo, het was hier een... Ja. Het was hier bloos een touwhang, een resume maken, wat we hier hebben. Ja. De meubel op een hof, daar is de opferautor, we waren maar daar even reden. Twee zaken, dat is van brons gebouwd en de was komt ook van brons. Dat is op een hof. Zo, daar is de opferautor en daar is de was. En te water daar is waar we maar zijn. Terwijl we ons dat bloos wijzen. En dan gaan we de meubel van de Helgesteed. Daar is een dash met brood. Dat heeft ook zijn wichtigheid. En vooral 12 stukjes brood. En dan de lampenhouder. Die heeft ook 7 lichten. Dat heeft ook alles zijn bediening. En dat is een autor. Weerrok, autor. Autor. Die heeft ook zijn hele. En de dash ook enzovoort. Dat is plus om te wijzen wat er is. En daar zijn ze ingesteld in dat boek. Weerrok autor, dash met brood en de lampenhouder. Dat is de heiligste steed. En dan de allerheiligste, dat is de bondeskist. En dort om dan te komen, dat we een arbeid. Dat kan bloos de hoge priester dan eenmaal in het jaar. Maar die willen we ook daarover reden. Die wordt dort ons hingen. Je lot. Het is een ander beeld van een andere ziet. De bondeskist, weerrok autor, dash met een brood en de lampenhouder. En hier zijn de moten kwijt, dat we ongeveer het zelt dat we het ganse gebouw, waar de tabernaculum is, de heilige en de allerheiligste staat, dat is 4,5 meter hoog. Nou, ongeveer niet, ganz zo.
Ganz genau, 5 meter. En lang 13,5 en 5,4 breed. Dat wordt alles in eilen, Covadus, gemeten. Dat is alles beschreven in de Bibel, kan je dat nalezen. Dat is bloß eine Information. Ich will darüber nicht wieder reden. So, ab Sie, tiende sieht, da sind die Priester. Die Priester sind nicht Schleider. En die wäre ook ganz interessant. En ook zo bunt. Zo met blauw. En de feiervormen wat we daar hadden. Blauw, blauw niet bleef. Rood, blijven rood. Bleef rood. Rood blijft ben ik. Rood blijft. En de scarlate Scharlagrood. scharlagrood en wit. Zo stroom je eentje aangetrokken. Dan moest er jeder dag, wanneer op een half ging, dan moest er zich zo aantrekken. Dat weer een bijzondere stom van Levi en dan een familie van de stom Levi, die durft dan hoge priester zijn. Hij en zijn jongens. En die trokken zich dan zo aan. Dat waren etliche ganz interessante Sachen. Ganz genau moest het zo zijn. Da waren 2 Steine hier en hier. Den nennt man Onyxsteine. Ganz besonders. Und dann wie ein Bruststech. Hier, das ist der Bruststech. Da sind 12 verschiedene Steine. Die waren hier auf der Brust gedaan. Das hat mit den 12 Stämmen von Israel zu tun. Jeder Stein bedient einen Stamm. Und dann der Gord oder die Jürtel. Ich kenne den Wort Pajas nicht, ne? Heidi sagt nee. Dat is roosjes, ja. Roosjes, ja. Roosjes. Belt. Hier weer de gord, de jurtel. En dan de efod, dat komt even dit. Dat is dit deel hier. Ja, ongeveer. Dat is een schaaldoek, ja. En dan een mantel. En dan ganz ongeveer nog een rok. Also, ongeveer alles weer een witte rok. En dan komt de mantel even. Dat weer dan blauw. En dan de feiergeleier daar bin Efod, zo is het in de Bibel geschreven. En dan een gord en de broodstreep. Also, dat was ganz interessant. Zo moest hij zich aantrekken. Hij kon zich einfach niet nur aandacht komen zoals hij wilde. Hij moest zich daar aantrekken. Hier hebben we een hoge priester zo. Dan weer op zijn kop nog een kop in. En een plot, daar stond geschreven, dort. Heilig steht im Herrn. Also hier stond geschreven, heilig steht im Herrn. Santidade ao Senhor. Also de ganze Priestertum, dat weer heilig steht um dem Herrn. Und all diese Bedienung. Also keiner kann ein Heiligen steht oder einen Allerheiligsten einfach so nennen. Du musst erstens mal ein Priester sein und sich so antrekken. Keiner kann ver Gott kommen, wo die Bundesschest wäre. Bloß der hohe Priester einmal im Jahr. Maar waar we dan ook even dat reden. En waarom het zo is. En waarom het zo nur einfacher is. Wir sind hier vandaag ver Gott. Wir brauchen uns nicht so antrekken. Wir brauchen nicht ein Jahr warten. Wir brauchen nicht warten, vielleicht das Blut von einem Schub uns versäumen kann. Wir sind einfach frei von allen Sünden. Wir sind ihr Rat. Und wir kommen, wann wir wollen, ver Gott. Dat is de Diabond, dat is wat wunderbaar. Maar de priester die hadden zich zo uitgetrokken. Al de voorwaarden hadden ze bediend, we hadden er even al gereed. Al dat is dan hier toegebracht. Nou, hier is een ingang, een vergelijk, waar jeder mens nemen kan en wanneer. Het leefde weer zijn rechtig. Nou ja, weer, hier is de hoge priester, de heilige steed, de hoge priester, en de priester en waar de hoge priester. De hoge priester die moest eenmaal een dag nom lampen houden en de weerookaltaar, om het te oppassen. Iedere dag moest de hoge priester naar gaan en de lampen zijn, die moesten eenmaal brennen, lampen houden en de altaar van weerook moest ook ganz eenmaal brennen zijn. Dus iedere dag moest er dan heen, met deze sluiten. De priester, die past op on Sabbat ging hij dat brood tussen. Dat was een die had 12 bieten brood. Ieder zinnewind, ieder Sabbat wordt het brood
omgetoetst. En jeder Sabbat moest hij als priester dat brood en heilige steed opeten. En dan fris het brood nemen. Dat heeft ook zijn symbool. Ja, en we worden dat ook morgen leren. En dan de Allerheiligste, de hoge priester, eenmaal in het jaar, en de, wat had je geschreven? Verzuiningsopfer. Offerte au sacrifício de expiação. De verzuiningsopfer. Eenmaal in het jaar. Also dan worden al de zonden van de ganze volk eenmaal op een kabriet, een kaas, opgezegd. De ganze spricht, de ganze Sünde worden da mal alle regelmäßig gesagt darüber. Die wordt dan in de Wüste gedreht, Verdreven. Ja. En een andere kaas wordt dan geopferd. En met diesem bloed ging de hoge priester dan in den Zelt nemen. In de heilige steed en in den Allerheiligste. Also wenn wir uns verstellen, en wie worden ook zijn, ja, die wijn, die zijn alle zo smaak met goud. Waardoor we immer alles geriet van bloed. Dus de hoge priester kon niemand nemen gaan. Niemand in de Allerheiligste nemen ohne bloed. Wat? Nee, dat wordt niet rein gewaschen. De ganze Bundeszelt, dat is wat ganz interessant. De ganze Bundeszelt, dat stonk immer nur gebrodenes Fleisch, oder gebrandet Fleisch en de bloed. Immer. Ja. Dan stel je mal vor, jeder Tag, jeder Morgens muss der Priester ein Opfer bringen. Dat muss ein Autoropfer oder Opferautor. Dan wordt het heilig en gebrannt. Dat bloed wordt rondom den Autor gegoten. Jeder zum Morgens, jeder zu abends. Da muss immer vier zijn en da wird immer Fleisch. Dat wordt immer verbrannt. Maar dat is niet zo als churrasco. Dat wordt verbrannt. Dat Opfer wat zum Morgens kauft, dat muss ganz und gar verbrannt. Dan stel je mal vor, jeder Volk, jeder Mensch von dat Volk, wenn der gesündigt hat, dann muss er sein Opfer bringen. En een Tier dafür bringen. Dat kan een kalf zijn, dat kan een schop zijn, irgendwas. Je nachdem wat hij gesündigt hat. Dat muss kreuz zo gehandeld. Also dat bloed wordt rondom den altaar gegoten en dat vlees hij smeet het in brennen. Daar wil zeggen, dat stonk immer nur bloed, dat stinkt niet een, en immer nur gebrodenes Fleisch. Also wir zijn hier, dat is zoals een stroom, die Schleider zijn zo stroom. Maar dat weer een griezend, bloedig leven. Een verdomd leven, wordt het zeggen. En we leven nu in Jezus in ganz en vrij. We brauchen dat niet meer. Dat is een systeem, dat is bloos een beeld wat ons nu Jezus aangeeft. Dat nu Jezus aanbrengt. Jezus heeft ons ganz en vrij gemaakt, überhaupt van deze systeem. We brauchen dat niet meer. Aber wir moeten dat leren om te verstaan wat überhaupt Jezus in onze stad gemaakt hat. Stel je mal vor, ich habe eine Andacht und Sonntag und hier fährt es ein Autor. Und all diese Sünden musst du hier betalen. Wir müssen unsere Sünden mit unserem einen Leben betalen. Aber dann leidt Gott durch dieses System, dass das Volk nicht mit seinem Leben die Sünde betont. Doorweg, oder doortel, gaf er ein Opfer, ein Tier. Dan staat er voor, alle Sünder komen zondag naar aandacht. En die loten door zijn Opfer. Wat voor dat van een aandacht zijn? Dat ganze gebrodene en verbrandde, het vlees en dat ganze bloed. Dat wordt niet interessant zijn. Ik vind niet, dat is niet interessant. Dat priestertum, wat ook, die hadden zijn smakelijk leider, dat vind ook niet interessant. Een ganze dag even, iedere dag met bloed te handelen. Dat is niet interessant. Eindelijk dat het even is. Eindelijk dat we niet meer hebben. Zo. Ik wil vragen of u vragen hebt. Zeg maar. Ik versta niet. De orthodoxe Juden, doen van die nog opfer, of luren dan gaan we naar opfer?
Nou, die orthodoxe Joden, dat is een ganz interessante groep wat in Israël woont. Dat is een kleine groep. Die leven nog een ganz oude systeem. Die hebben we nog niet meer een offer te brengen. De ganze Judentum, de ganze Joden, die hebben één dag dat wat ze nog behouden. Dat is de Yom Kippur. Hast du al gehoord daarvan? Yom Kippur? Yom Kippur, dat is jong, dat woord dag. En Kippur is dat woord expiação. Verzuining. Also dat is een dag van de verzuining. Dat we al in dit systeem, in dit bond beschreven. Dat is de dag waar de hoge priester in allerheiligste neemt. Maar nu hebben ze niet meer. De bond is ook geen tempel, is niets. Also het enige wat ze kennen is vasten in deze dag en zijn zin onerkennen. Bloos. En de orthodoxe Joden, die gaan dan nog door naar de muur in Jeruzalem en behouden nog etliche traditionen. Zum Beispiel, die schneiden zich den Bord hier nicht auf. Das Wort. Die sind so lang. Die hadden verschiedene Haut en gewoon ganz anders uitgetrokken. Maar dat is de ganz minorie van het volk. De wenigste. De wenigste. Orthodoxe, dat zijn de ganz radicale Joden. Die behouden die traditie. Nee, die ganze Joden geloven niet dat de Messias gekomen is. Die Joden die geloven niet dat Jezus de Messias is. Die wachten nog daarop. En die leven immer nog in dit oude systeem. Maar die gaan niet meer in een tempel, die kunnen niet meer offer brengen. Die wachten einfach. En de Messias is al door. Maar de orthodoxes, dat is nog een andere groep, een kleine groep. De meeste Joden die wachten immer nog van de Messias en behouden dat gezats. De Joden denken, en veel christen denken, dat ze, wanneer ze wat gouden doen, wanneer ze vasten en 3 maal een dag beden en weet niet wat, de vasten gaan, dan worden ze de eeuwigheid schreeuwen. Zo dachten ze aan Jezus zijn tijd en zo denken ze vandaar nog. Also van dat alles zijn we vrij gemaakt. We wachten, we brauchen niet meer wachten. Ons Messias is al door. Christus is de Messias. Jezus is de Messias. Hij het beantwoord. Nog een vraag? Bitte, mag nog een vraag. Zet maar, nu wordt hij mal... Ging mais? Nee, schwere vraag. Ist irgendwo auf der Welt nach so einem Zelt abgestellt, dass man dort noch sein kann? Ja. Das ist ein Original, mit der originalen Mute und alles. Ja. Wo moet wir hinfahren? Ich weiß noch nicht ganz genau, aber das ist im Süden von Israel da sind sogar Bilder. Wenn du Internet geht, da hast du Bilder davon. Das ist ein Besuch. Aber das hält uns nicht das Besetzen. Woran hält das nicht das Besetzen? Wir können das hier abbauen. Wir haben hier rum noch. Maar wat helpt ons dat? Dat is een beeld van de waarheid. De waarheid is Christus. Als we in de gemeente weer, in de church weer, dan hebben we mal opgebouwd. Om de Tjechen ook de Schiller te leren. Al deze symbolen en al die vormen, al dat. Dan op eenmaal wordt het heel wichtig. Dat Zelt dat wordt wichtiger als de God van het Zelt. Dan zitten we einfach zo en is opgeriemd. Wel niet meer. Dan etliche zeiden, mir wordt mal gesagt, hör mal, wie haben Ruhm da in eine Chakra oder ein Sitje. Bij een Quinta. Wel we dat Zelt da opbouwen. En dan brengen we sogar een Opfer. Zijn mensen, zeg, wat denkst du die? Wat denkst du die? Wir leben nicht mehr um dessen Bund. Also das ist so Strom, aber so Schmack, aber das wird doch so schön sein. Nee, das ist ein Bild, ein Symbol von der Wahrheit, was Christus ist. Cristo em vós a esperança da glória. Colossenses 1:27. Christus is in jullie als de hoopning voor de herrlijkheid. Ja. In Christus, Paulus schrijft ganz interessant. Hij krijgt nu, het maakt jeder danach zum Ernsten. Een studie over een Kolosserbrief, wie komen dat op, een paar mensen. En we reden over die Bibel. En we hebben de Kolosserbrief
brief mal uitgelezen om te ontvangen. Dan schrijft Paulus zo, Christus Jezus de Haar. En hij schrijft het in deze ordnung, Christus Jezus Haar. Also dat is niet Jezus Christus, Christus Jezus. Net vroeg me wel, vroeg den Heilige Geest, waarom heeft Paulus zo geschreven? Waarom schrijft hij zo in zijn brieven? Waarom is dat zo? Voor ons is dat einfach Jezus Christus. En hij had Schiller gehoord, die dachten dat Christus Jezus zijn hergenomen werd. Werkelijk. En dat we Jezus Christus als haar namen, wie zij een beroemde mens werd. Zoals we zeiden, de oudere mensen. Haar, het is haar Klassen. Ja, zo zijn we. In Portugies is nog meer. Senhor Klassen, Senhor Norberto en zo wieder. Maar het is niet toch jij. Haar is dat wat hij is. Een ganze universum, een ganze Schöpfung. Hij heeft het heerste, o cargo mais alto. De höchste Platz. De heerste plaats. In de ganze Schöpfung. Daarin is hij haar. Daarin wordt voor hem ook haar namen. Maar dat is niet, weil hij een beroemde mens is. Hij is. Maar dat weil hij zo is. En God heeft hem als haar gesteld. Zo, over Paulus schrijft Christus Jezus. En waarom niet Jezus Christus? Lees maar de brief van Paulus, dan kannst du dat van daar met Mario doen. Maar alle brieven nalezen, dan wordt het mooi waar hij dat schrijft. Waarom zo? Jezus is de naam van de Christus wat van God gesandt is. Maar Christus weer voor Paulus wichtig. Want Jezus is de naam, dat is de radung wat van God komt. Maar Christus is die wat van God geschickt wordt en dat Rijk Gottes in de wereld aanstaat. Also Christus is de Messias. En al dat wat we van God hebben, al zijn leefvalligheid, al dat wat van God is, dat is in Christus. We zeggen op Portugies in Christus. In Christus. Dat is niet met Christus, dat is binnen in Christus. Zum Beispiel, Roma 8, vers 1. Nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Du hast keine Verdammnis für die, die in Jesus sind. En Christus. In Christus Jesus sind. En Christus, nicht in Jesus. En Christus. Jesus ist ein Mensch. Jesus bedient de Menschheit von Gott op de Welt. Christus bedient de heiligheid van de mens van God. De heiligheid voor de mens van God. Jezus bedient de mensheid van wat van God schijnt tot ons. Jezus is de mens. Christus is de schechter van God, wat ons naar God brengt. Vou falar em português. Jesus é a humanização da divindade de Deus. Jesus wird ein Mensch gewordener Gott, oder dort wird von Gott kommen. E Cristo é a divinização da nossa humanidade. Und Christus ist dort Gott gemerkte von unserer Menschheit. Divinização. Cristo é o... Nós nos tornamos divinos, somos humanos e por causa de Cristo. Durch Christus, wo wir göttlich gemerkt. Wenn wir Menschen sind, wo wir durch Christus göttlich gemerkt. Ja, dat chama er Christus. En Jesus is de... Als Mensch geworden, von Gott nur Von Mensch Gott. geworden. Mhm. Also, Jesus chama en Christus je. En wie gaan met aan? En dat is voor Paulus zo wichtig. Paulus zegt, Christus en Christus hebben alles. Daar is de Rijk Gottes en daar moeten we gaan. Daarin is Christus in ons, Christus in ons, a esperança da glória. Christus ist in uns die Hoffnung für die Herrlichkeit. Maar wenn Paulus las, dan is dat ganz quasi zeggen, hij is een Jood geweest. En een ganz berühmter Jood. En een orthodoxer Jood. Een strenge Jood. En dan op eenmaal heeft hij alles uitgeforscht en uitgezocht wat überhaupt een leven in Christus is. En hij schrijft ons daarvoor. Maar dat heeft niets met onze thema te doen. Ik val het plus bij. Er is nog wat. Zullen we vanaf Schluss maken? Lá tem uma pergunta. Gott sagt Herr Abraham, wer sein Volk segnen wird, wer das israelische Volk segnen wird, den wird Gott segnen, wer das pflegen wird, der wird Gott auch pflegen.
En wanneer we nu van de orthodoxen Juden reden en we zijn de zend van God weggedreht en de gaan niet meer op de streek. Als het niet dicht biedt, dat we dat dan niet zegenen dan? Opa. Ja, dat is een zware vraag. Het wordt verzet te enden. Eerstens mal, de bond wat God met Abraham gemaakt heeft, dat zegt dat is een zegen voor al de mensheid. Todas as nações da terra, all the fértil van de wereld. Em ti serão abençoadas todas as nações da terra. 1 Mose 12, vers 3. Alle fältje in de wereld worden derg die gezegend worden. Dat is het eerste. Wat komt dan? Het volk Israël verstond dat zij de einzige waren wat een bond van God schreef. Maar God heeft niemals gezegd dat zij de einzige zijn. Also zij hebben zich, eles escolheram a exclusividade. Zij hebben gewild dat de bond weer blijft veran. Dat wil maar niet zo. En deze bond, een bond Sinai, van irgendwer komt en zegt, het wil ook een Jood zijn, het wil ook van Jood volk zijn. Nou ja, dan laat die besneden op je riem te zeggen, dan tjemst. Dat is een gezatz. Maar Israël heeft dat niemals gevolgd. Die waren immer, die einfache Menschen immer weg. Wanneer we niet in het testament komen, dan zum Beispiel, die lome mensen, de blinde mensen, die kunnen niet meer in de tempel gaan. Waarom niet? Die waren Joden. Maar die kunnen dat niet nennen. Wie is Israël zei, nee, dat is het allerheiligste. En hier kunnen bloos heilige mensen nennen. Paulus komt verder gerecht, zo. Wie ze die dachten, hij had een uitlander in de tempel gebracht. Dat was de ganze Geschichte. Hij had je dat niet. Dat was een lee. Maar hij had een uitlander in de tempel gebracht. Stel je maar voor. De Joden willen hem doodmaken. Wie ze dachten, hij had een uitlander in de tempel gebracht. Nog wat. Jezus zei, als hij naar Jeruzalem kwam in de laatste week van zijn leven, dan kwam in een stad nemen, eentje een tempel en eentje roet. De eerste dag eentje water. En vangt onze ganze dag te verbreid en weet niet wat. En zegt einfach, hier vocês fizeram a casa de oração para todos os povos num covil de ladrões. Die hand van het ganze huis eine Reba-heilige mehr. Zo, o templo, oder de tempel soll een plaats zijn, zodat alle Fälscher doorheen gaan en God aanbidden. Zij aber, de Joden, hadden dat een covil de ladrões. Eine Reba-heilige mehr. Ja. Maar waarom wordt God er nog zijn? Also, dat is niet dat God, oder dat wie de Joden wegtrekt. Die Joden had zichzelf uitgetrekt van de nieuwenbond. Die hadden niet aangenomen. En wie moeten de Joden lief zijn? Zij lief zijn. Dus sie worden nichts hebben, zum Beispiel dat wat we hier hebben, we worden niet meer de Bibel hebben, een bond, nichts, wanneer het niet uit de Joden komt. Also wir sind hier, wie is het jüdische Volk einmal Gott aangenomen hebben, als zijn God. Und daarmee moeten we het niet vernichten. Daarmee, de ganze antwoord is in Römer kapitel 9, Bad 11. Kannst du het even lezen door wat het zegt. Römer van kapitel 9, Bad 11. De Römerbrief, de schrift Paulus naar de church, of naar de gemeente in Römer. En daar weer Gentiels, wat zeg je nou? Heiden. En ook Joden. Dan schrift hij voor de Heiden en dan voor de Joden. 3 kapitelen. Also Joden, je past op. Je bent te stolz. Je moet niet stolz zijn. Je hebt alles gekregen wat we hebben. Wat God je geeft hebt. Maar dat is nu ook voor de anderen door. Dat is een interessante thema. Ik weet niet hoe het in de eeuwigheid wordt zijn. Is dat worden, naar mijn mening, dat is bloos mijn mening. Dat is mijn mening. Dat kan niet worden, het drukt niet waarheid zijn. Maar er worden 3 soorten mensen zijn. Die wat geraad zijn, die wat niet geraad zijn en de Joden. En wie moet God dat probleem lezen? Die nemen den Messias niet aan, maar dat is het volk Gottes. Die zijn gehoorzaam naar een bond. Naar een oude bond. Die zijn aan een nieuwe bond. Ik weet niet hoe God het behandelen wordt. Eigenlijk dat het niet mijn probleem is.
En de Juden. Die wird nicht Jesus schauen. Ich weiß Nee. nicht in den Himmel. Waren drei In Verse der zijn het, Ewigkeit. ver gerecht. Drei. Das ist die Antwort. Ich werde es nicht komplizieren. Überhaupt in diese Glocken hier. Zijn we voor dich? Zijn we voor dich? Wat morgen? Ja. Morgen gaan we wieder. Dankeschön.